Grauw zet de schouders er weer onder naar de twee grote branden in het dorp. In februari ging het theehoes in vlammen op. Juster bleef van restaurant Treihoes net volle met oor. Voor de horeca in Grauw een grote klap. Ze kinderen nog net bij. Ja, dit is natuurlijk een tweede ramp. Nou, dan denk ik bij jezelf, jongen, wat gebeurt hier nou weer? Wat toch dit met het toeristenseizoen? Ja, met het toeristenseizoen. Dat kan je zelf ook wel invullen. Dat is een verhaal apart natuurlijk. Wat twee grote iconen aan de mare wat vet binnen. Maar ja, wij zeggen wel, jongens, koop ervoor en maak er wat van. Het doel is om zo gauw mogelijk de zaken weer op de rit te krijgen. Zei ze theehoes dwanen mij een tijdelijk paviljoen op het wetter. Dat wordt deze mannen nog pleert op fjouwer pontons. Daarmee willen ze in Grauw weer verder, al hebben we het drege weekend west. De afgelopen 6 weken zijn het alweer voor ons. Die waren heel erg zwaar, heel erg moeilijk. Maar aan de andere kant ook heel bijzonder. Want we zijn zo gesteund door de gemeenschap en door heel veel mensen om ons heen. Dat wij soms hebben gezegd van misschien heeft het ook wel zijn waarde. Hoe moeilijk dat ook is. Ik hoop dat de mensen van de Treihoes dat ook gaan ervaren. Dat het ook een bijzondere ervaring is. Ja, dat is het zeker. Een bijzondere ervaring, dat is het zeker. Ja. Dit weekend is het festijn Ontdek Meer in Grauw. De horeca wil zien dat het weer goed komt met Grauw en dat de fleur er weer in komt.